Waar komt u vandaan? België, Vlaanderen. En wat brengt u nou naar Noord-Beveland? Mooie natuur. De mooie natuur. De fietsroute. Ja, we volgen het knooppunt. Knooppuntennetwerk met, ja. We zetten de fietsen op de wagen en we rijden een beetje rond. Ja. Oké, want ik zie dat u heeft hier een papiertje staan. Ja, met de nummertjes op. De nummertjes op. Dus, Met de knopen. hier logeert, hebben we Hans tot afgefietst. Dan hebben we, ja, die eiland kan niet van buiten, maar dat is al afgefietst. Dan ten noorden nog eens ten noorden, alle eilanden afgefietst eigenlijk. Ja. Want u bent wel fanatiek fietser dan, begrijp ik. Redelijk. Ja, tamelijk, ja. Tamelijk. Ik iets minder maar, hè. Wat maakt nou het fietsen in Zeeland en in het bijzonder op Noord-Beveland nou zo speciaal? Jullie prachtige natuur. Fietsroutes wel. Fietsroute, prachtige natuur. Heeft u nou ook een tip voor andere toeristen waar zou moeten denken als ze gaan fietsen? Wat vergeet u nou nooit als u gaat fietsen? Onze fiets. Onze fiets. Jullie prachtige fietswegen, dat is niet... Nee, maar heeft u altijd bandenplaksel bij? Ja, Ja, dat alles hebben bij. wij altijd bij. Reservebanden, alles bij. Alles bij. Dag mevrouw. Hallo. Aan het pauzeren? Ja, eventjes de buien zijn we aan het afwachten. Toen zei ik van, weet je wat, we laten die wolk voor ons gaan, we gaan even pauzeren. Want u bent toerist, u bent hier op Noord-Beveland aan het fietsen? Ja? Op vakantie in Ouwerkerk. We komen zelf uit Capelle aan de IJssel. Ja. En we vonden het vandaag best wel een dagje om eens te gaan fietsen. We zijn op vakantie. En ja, de Zeelandbrug, hè, dat leek ons wel eens een keer wat. Meestal met die auto had ik zoiets, ik moet er niet aan denken dit met de fiets te doen. Ja, dat moet toch één keer in je leven ook weer eens gedaan hebben. Maar het valt mee? Het viel mee. Ja. Welke dorp heeft u allemaal aangedaan op Noord-Beveland? Kerken van Genen. En welke was er nou net? Was er net een kort en nog wat? Kortgene. Straks gaan we even op de kaart kijken hoe we gefietst hebben als we thuis komen. Dan kijken we van, oh, welke route hebben we gedaan. Maar we gaan niet echt bewust ergens heen. Het is meer een kwestie van bezig zijn op de fiets. Je kan ja, overal komen, je bent van de snelweg weg. En ja, het is iets anders weer dan een hele dag op het strand liggen niks doen of op de camping zelf. Ja. Dus het is gewoon de activiteit meer dan zoeken naar bezienswaardigheden. Die kom je vanzelf wel tegen. Als u nou gaat fietsen, wat neemt u dan altijd mee? We nemen altijd handdoeken mee, drinken en wat te eten. Zodat we onderweg gewoon kunnen gaan zitten wanneer we zin hebben. En dat is gewoon heerlijk. Dus dat hebben we altijd bij ons. Maar werd u nou ook een beetje overvallen door de bui toch? Of? Ja, dat wel. Want we hebben geen jassen, geen niks verder bij ons. Maar het geeft niet, want die paar druppeltjes het droogt en de handdoekje bent droog en je gaat weer verder. Dag meneer. Dag meneer. U bent op vakantie hier? Ik ben op vakantie, ja. Hoe bevalt het op Noord-Beveland? Het bevalt prima. Heel erg goed zelfs. Ja, wat heeft u al zo'n afstanden gereden vandaag? Vandaag een kleine 40 kilometer. Want u zegt, u moet naar Kampenland. En hoe komt u daar dan? Nou, ik heb hier een route van de ANWB. Kijk er maar. En als je al die nummertjes volgt, dan heb je een ronde gefietst. Dus dan zijn we nummertje 10 en nummertje 18 nog en dan zijn we weer bij de auto. Daar heeft u de auto neergezet en dan heeft u het rondje Noord-Beveland erop zitten. Ja. En heeft u nog een tip voor andere toeristen wat ze mee moeten nemen? Als u 's ochtends op pad gaat, waar let u dan op? Nou, je moet vooral veel drinken, want er is weinig bankjes en weinig horeca onderweg. Dat is wel zo. Dus goed voor jezelf zorgen. Ja, heel erg goed. Nou, veel plezier naar Kampenland. Ja, dank u wel. U ook een prettige dag. Nou, bedankt. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.